Nou is het grote moment voor de sportredactie van Omroep Friesland. Ik ben in Wolvergeer en dit is het yield voor Us Hinder. Dirk is het, hè? Dirk, ja. Ja. Dirk Boppenslag, zo nemen we hem. Oh. Hey Dirk. Hij is helemaal emotioneel. Hi. Nou, meneer Van der Pol, ik heb hier €250. Jo hinder voor betellen. €111. Vette winst, maar we slaan? Ja, het gaat nog een keer zo. We slaan mis, nog een keer. 1, 2, verkocht. En daar is het, €250. Heb u het boekje? En het paspoort is voor u, Ja. voor de Boppenslagredactie. En de Dirk rest is die nou wordt wel officieel het hinder van Boppenslag. Ja. Doe bist? Sjoukje Wagenaar. En wat doest? Ik ben hier de trainer. En doos is dus hinder trainen? Ja. Heeft ze zin om? Ja, heel erg. Heel erg. Lijkt me mooi.